Het is dinsdag 20 februari 2018. U luistert naar Koinonia Live met een verslag van de Bijbelbespreking van vandaag. Dit keer niet meteen over de teksten van de Romeinenbrief, maar een bespreking van de stellingen van Arnold Vruchtenbaum over de plaats van Israël in de christelijke theologie. De indeling is altijd van, nou kijk, die opname die is er sowieso. Maar is hij nou voor de grote verdrukking naar de hemel toe? Of is hij na de grote verdrukking, waarbij we weer terugkeren met Christus op aarde? Hè? Dus als Jan en anderen zeggen het is na de verdrukking, dan komen we meteen weer terug. En als het is voor de verdrukking, dan blijven we in de hemel gedurende die hele periode van 1000 jaar. Dat zijn de opties. Nou, de argumenten voor die opname voor de verdrukking, die zouden dan als volgt luiden. Eerst maar even 1 Thessalonicenzen 4. 1 Thessalonicenzen 4 geeft de schets dus van die opname. En dan is het goed om even te kijken naar de context. Dus als je begint te lezen bij hoofdstuk 4, vers 13. 1 Thessalonicenzen 4, vers 13. Maar broeders, ik wil niet dat gij onwetend zijt over degenen die ontslapen zijn. Opdat gij niet bedroefd zijt, gelijk als de anderen die geen hoop hebben. Er is dus een pastorale aanleiding. Mensen in Thessaloniki die hebben bij zichzelf gedacht, we hebben toch wel een probleem. En dat is het probleem van degenen die inmiddels zijn overleden. Jezus had toch aangekondigd dat het koninkrijk nog zou komen, dat niemand die hier stond de dood zou smaken voor het koninkrijk gekomen was. Maar ja, er zijn christenen nu gestorven. Hoe zit dat nou? En vers 14, dan zegt Paulus, en dan weet je dus meteen welk pastoraal probleem daarachter zat, omdat je naar zijn antwoord kijkt. Want indien wij geloven dat Jezus gestorven is en opgestaan, alzo zal ook God degenen die ontslapen zijn in Jezus terugbrengen met hem. Dus er komt een opstanding voor die christenen die gestorven zijn. Een aantal jaren later, zegt Paulus dat ook in 1 Korinthe 15. In 1 Korinthe 15 vers 23. Leest hij het over de opstanding en ieder in zijn eigen orde. Hè, allen zullen in Christus levend gemaakt worden, maar ieder in zijn eigen orde. De eersteling Christus, daarna die van Christus zijn bij zijn komst. En dan slaat hij vervolgens alle tussenliggende periodes over. Want dan heeft hij het daarna over het einde van alles. Daarna zal het einde zijn wanneer hij het koninkrijk aan God en de Vader zal overgegeven hebben. Dus dat is 1 Korinthe 15 heel apart. Leest hij het over de eerste opstanding, 1 Korinthe 15, 23... Want hij wil een algemeen beginsel daar duidelijk maken. Hij wil daar schetsen dat de opstanding hier alle verschil maakt. En dan springt hij van 1 Korinthe 15, 23 naar 1 Korinthe 15, 24, van het begin van alles tot het einde. Hij bespreekt daar wel in het algemeen, als de doden niet opgewekt worden, dan is ook Christus niet opgewekt. Dat is vers 16 van 1 Korinthe 15. Als Christus niet opgewekt is, dan is uw geloof te vergeefs. Zo zijt ge nog in uw zonde, hè, want de opstanding is de rechtvaardiging. En vers 18, zo zijn dan ook verloren die in Christus ontslapen zijn. Als je dan toch gestorven bent, dan is het einde verhaal. Nou, vooral dat laatste van vers 18, zo zijn dan ook verloren die in Christus ontslapen zijn. Dat is een gedachte die bij sommigen geleefd heeft. Hoe zit het nou met de mensen die ontslapen zijn in Jezus? Nou zegt Paulus, die zal God terugbrengen. En dan legt hij in vers 15 uit, 1 Thessalonicenzen 4, hoe dat dan gaat. Want dat zeggen wij u door het woord van de Heer. Dit is een onderwijs van Jezus zelf. Wat we niet vinden in de evangelie, dus dit moet Paulus van Christus zelf gehoord hebben. Het is een woord van de Heer dat aan Paulus is toevertrouwd. Dat wij die levend overblijven zullen tot de toekomst van de Heer, dus als Christus komt, dan zijn er levende christenen
En er zijn ontslapen christenen. Nou, wij zullen niet vooraf gaan aan degenen die ontslapen zijn. Het is een soort voorrang. Dus jullie hoeven niet te wanhopen, zegt hij hier, over degenen die in geloof gestorven zijn. Want die gaan ons nog vooraf ook. Wat zal er namelijk gebeuren? Vers 16. Want de Heere zelf zal met een geroep, met de stem van een aartsengel. Dat wil niet zeggen dat die aartsengel staat te roepen. Maar zo krachtig is de stem hier van Christus zelf. En met de bazuin Gods neerdalen van de hemel. Dus Christus komt terug. En die in Christus gestorven zijn, zullen eerst opstaan. Dus dit is niet de opstanding van iedereen. Dit is de opstanding alleen van de gelovigen in Christus. Dit is wat je zou kunnen noemen de eerste opstanding. In Openbaring. Even kijken. Openbaring 20. Heb je nog weer ook een tweevoudige opstanding, maar die is heel anders. In Openbaring 20, na het duizendjarig rijk. Vers 4, in het midden. Ik zag de zielen van degenen die onthoofd waren om het getuigenis van Jezus, om het woord Gods, en die het beest en het beeld daarvan niet aanbeden hadden, en die het merkteken niet ontvangen hadden. En zij leefden en heersten als koningen met Christus de 1000 jaren. Dat zijn dus mensen die in de verdrukking van die 7 jaar slachtoffer geweest zijn. Maar de overige der doden, dus alle anderen behalve deze die in die grote verdrukking gestorven zijn, werden niet opnieuw leven totdat de 1000 jaren geëindigd waren. Dus degenen die in de verdrukking gestorven zijn als martelaar, worden 1000 jaar bewaard en dan worden ze pas weer levend. Dat heet hier de eerste opstanding. Dat is niet dezelfde opstanding als die van 1 Thessalonicenzen 4. Dat zijn alle christenen door de eeuwen heen die in Jezus ontslapen zijn. Dus 1 Thessalonicenzen 4 vers 16, die in Christus gestorven zijn, zullen eerst opstaan. Dat is niet de eerste opstanding van Openbaring 20. Dat is nog een opstanding die daaraan vooraf gaat. En die overeenkomt met de opstanding 1 Korinther 15 vers 23. Vers 17, daarna wij die levend overgebleven zijn, zullen tezamen met hen opgenomen worden in de wolken de Heere tegemoet in de lucht. Er staat alleen maar dat Christus neerdaalt vanwege de opstanding. En er staat dat wij de Heere tegemoet gaan in de lucht. Wat is dan de bewegingsrichting van de Heer? Is hij bezig nog neer te dalen of is hij bezig weer terug te keren? Als je dat Nederlandse woord tegemoet leest, dan denk je, hij daalt af, wij stijgen op. Maar dat is de vraag. Of het dat betekent. Kijk, in de richting van de Heer is nog iets anders dan de Heer tegemoet. Tegemoet komen veronderstelt zoiets van beweging naar elkaar toe. Maar is het niet denkbaar dat Christus naar beneden komt om de doden op te halen? En terwijl hij met die doden onderweg is terug, worden wij, de levenden die overblijven, op dezelfde wijze waarop Christus zelf zijn hemelvaart, want vandaar die term in de wolken, worden wij met hem omhoog getrokken. De lucht in, want het resultaat is, en alzo zullen wij altijd met de Heere wezen. Op geen enkele manier wordt hier met het neerdalen en neerdalen tot op de aarde bedoeld. Het neerdalen heeft tot functie, met die bazuin, heeft tot functie om
de gestorvenen in Christus te laten opstaan. Zo zou je die tekst toch kunnen lezen als een... En vanuit die pastorale zorg, wat gebeurt er nou met diegenen die ontslapen zijn? Als Jezus ons komt halen, doen die doden dan niet meer mee? Ja, zegt hij, want zij zijn zelfs het eerste aan de beurt. En uiteindelijk is het doel dat we samen met hen bij de Heer zullen zijn. Waar is die Heer dan, als hij komt? Nou, dat is dus de vraag of dat echt betekenen kan dat we met de Heer dan weer terugkeren. Er staat niks van die aard. Opgenomen in de wolken suggereert onttrokken aan de aarde. De Heer tegemoet betekent niet dat hij bezig is neer te dalen. En altijd met de Heer zijn klopt niet helemaal met het beeld van... De verdrukking die aanbreekt, de strijd van Christus met de vijanden. Hij moet heersen totdat alle vijanden onder zijn voeten gelegd zijn. Altijd met de Heer zijn past veel meer bij de tekst van Johannes 14. In het huis van mijn vader zijn vele woningen. Als het anders was, zou ik het u gezegd hebben. En ik ga heen om uw plaats te bereiden. En dat ik heen gegaan ben en uw plaats bereid heb, zal ik terugkomen. Nou, niet om samen met u dan in dat duizendjarig rijk over de aarde te regeren, zodat u zult zijn waar ik ben, is de tekst van Johannes 14. En waar ik heen ga, dus waar hij dan zijn zal, dat weet ge en de weg weent gij. Nou, dat is toch overduidelijk de plaats waar hij de heerlijkheid weer ontvangt die hij voor de schepping al had. Dat is toch de hemel. Het huis van zijn vader is toch de hemelse tempel. En het hemelse paleis. Zoals je Johannes 14 legt naast 1 Thessalonicenzen 4. Dat suggereert toch dat de opname van de gemeente een opname in de hemel is. En dat dus de gemeente niet door de verdrukking op aarde heen gaat. Is dat dan voor de grote verdrukking? Nou, Openbaringen 3, vers 10. Daar wordt tegen de gemeente van Philadelphia gezegd: omdat gij het woord van mijn lijdzaamheid bewaard hebt, zo zal ik ook u bewaren uit de uren der verzoeking die over de gehele wereld komen zal, om te verzoeken die op de aarde wonen. Nou, hoe wordt Philadelphia dan gered van de uren der verzoeking? Bewaren wil niet zeggen In die uren van de verzoeking beschermen. Nee, dat wil zeggen helemaal uit die uren van de verzoeking weghalen. Vandaar het woordje uit. En bewaren uit iets wil zeggen het helemaal los van elkaar maken. Bewaren in iets wil zeggen een bescherming hebben, waardoor het wel er doorheen gaat, maar het niet wordt aangetast. Dan kun je zeggen, dat wordt alleen maar aan Philadelphia beloofd. Maar ja, wie oren heeft, die horen wat de geest tot de gemeenten zegt. 3 vers 13. Het kan toch niet anders? Overigens, in datzelfde hoofdstuk vers 12, daar zie je dat er een verband is met de naam van de stad van mijn God, namelijk van het nieuwe Jeruzalem, dat uit de hemel van mijn God afdaalt, en ook mijn nieuwe naam. Dus daar is een afdalen van het nieuwe Jeruzalem, maar dat is de naam van de stad van mijn God. En daar zullen die mensen in Philadelphia in opgenomen zijn. Die worden een pilaar in de tempel van mijn God. Dus als je 3 vers 12 leest, krijg je toch ook de indruk dat de gemeente opgenomen wordt in het hemelse Jeruzalem. En dat hemelse Jeruzalem pas neerdaalt vanuit de hemel in Openbaring 22. Het tweede argument, dit is het eerste argument. Een lang argument, maar het is maar eentje. Het tweede is: waar vind je tussen Openbaringen 6 en Openbaring 18 de gemeente? Als je goed gaat kijken. Is die grote schare die niemand tellen kan de gemeente?
Nee, dat zijn gelovigen uit de heidenen die door de prediking van die 144.000 tot bekering zijn gekomen. En nadrukkelijk in Openbaring 7 vers 14. En daar vraagt een van de ouderlingen aan Johannes. Wie zijn dat nou? Die 144.000, die grote scharen die niemand tellen kan. Wie zijn dat nou? In Openbaring 7 vers 9. Dan zou je moeten zeggen, nou, op een of andere manier is dat dan toch de gemeente, hè? De gelovigen uit de volkeren. Grote scharen die niemand tellen kon uit alle natie en geslachten, volk en talen. En die staan voor de tronen, voor het lam, en die hebben witte kleren aan, en palmtakken in hun handen. En ze roepen, de zaligheid zij onze God die op de troon zit en het lam. Dan denk je, nou, dat is toch de gemeente. Maar dan zegt Johannes, en ik sprak tot hem, Heere, gij weet het. En dan zegt een van die ouderlingen, deze zijn het die uit de grote verdrukking komen. En ze hebben hun lange kleren gewassen, hebben hun lange kleren wit gemaakt in het bloed van het lam. Dat is dus de gemeente niet. Dat zijn de heidenen die vlak voor het duizendjarig rijk tot bekering komen en in het duizendjarig rijk nog zullen leven tot aan het eind daarvan. Dus kortom, dat is de uitdagende vraag. Waar vind je dan de gemeente na Openbaringen 6? Nou, dat vind je dus nergens. Nou is er wel wat controverse over, vooral in Openbaring 5. Daar verschilt de Statenvertaling. Openbaring 5, vers 9, zij zongen een nieuw lied. Gij zijt waardig het boek te nemen en zijn zegelen te openen, want gij zijt geslacht en hebt ons goden gekocht met uw bloed uit alle geslachten, talen, volk en natie. Als het ons is, net zoals in vers 10, en ge hebt ons, onze God, gemaakt tot koningen en priesters, en wij zullen als koningen heersen op de aarde, dan zou je, als er inderdaad ons staat enzovoort, dan zou je moeten zeggen, dat is de gemeente. Maar dat is de tekstvorm van Byzantium. Staat er ons. In de westerse, de standaardtekst staat er, gij zijt waardig dat boek te nemen, zijn zegelen te openen, want gij zijt geslacht en hebt hen goden gekocht met uw bloed uit alle geslachten, talen, volk en natie. En gij hebt hen voor onze God gemaakt tot koningen en priesters. En zij zullen als koningen heersen op de aarde. Dan gaat het wel over de gemeente, maar het is niet de gemeente die spreekt. Ja, dat zijn de twee mogelijkheden. Als dus als dit lied dus gezongen wordt, wordt het dan gezongen over de gemeente als een lofzang op wat het lam met de gemeente gedaan heeft? Of wordt het door de gemeente gezongen die dan al in de hemel is? Ja, daar kun je dus verschil van mening over hebben op grond van de tekst die daar staat. Wie zijn die zij die dat zingen? Nou, dat zijn toch die vier dieren en de 24 ouderlingen. Die zingen dat. Ja, als ze dat over zichzelf zingen, dan zijn zij, met name die 24 ouderlingen, zijn dan de gemeente. En dan zijn ze al in de hemel. Dat is de Byzantijnse tekst. Ja, en als die ouderlingen het over hen zingen, dan zingen ze dat over de gemeente die op dat moment in deze hele geschiedenis aanwezig is. Want daar zingen ze het over een volk dat op aarde is. Dus hier heb je zo'n mooie tekst die laat zien hoe lastig dat nou is. Hoe lastig dat is. Als de ouderlingen het over zichzelf zingen, dan is de gemeente in de hemel. Als de ouderlingen, die dan engelen zouden moeten zijn, het over hen zingen, dan zingen ze het ook over de gemeente, maar dan is de gemeente op aarde. Dat zijn je opties. Ons,
betekent hemel. Hen betekent op aarde. En dan zou de gemeente dus toch in Openbaring 5 nog staan. Nou, na Openbaring 6 in ieder geval niet meer. Dan is de gemeente in ieder geval helemaal weg. Nou ja, en ook controversieel is die 24 oudsten. Over het algemeen wordt toch gezegd, dat is niet de gemeente. De vergadering leerde van wel, de 24 oudsten, dat was de gemeente, want die waren bekleed met witte kleren, zei Openbaring 4 vers 4. Ze hadden gouden kronen op hun hoofd, hè, dus dat leek dan toch op zoiets als de gemeente. Maar naar alle waarschijnlijkheid zijn die 24 oudsten toch gewoon 24 beschermengelen, 12 voor Israël, 12 voor de gemeente. Die ouderlingen hebben een bijzonder karakter. Dus dat argument om te zeggen dat de gemeente al puur in de hemel is, want de gemeente, dat zijn die 24 oudsten, die zijn dus al compleet in de hemel aanwezig enzovoort, dat gaat dus niet op. En daarmee, als je zegt dat die 24 oudsten kunnen dus niet de gemeente zijn, ja, dan kom je weer terug bij vers 9, dan kan het dus ook nooit ons staan. Dan moet het hen zijn. En dan is de gemeente dus op aarde. Dus ook, dit is dan dus de hele puzzel. Wie zijn die ouderlingen? Zijn dat engelen? Dan gaat het over de gemeente, dan staat er hen en dan is de gemeente op aarde. Zijn die ouderlingen de gemeente? Dan zingt die gemeente over zichzelf in hoofdstuk 5 en dan is de gemeente in de hemel. Nou, dat is dus niet te beslissen. Dat is aan deze tekst niet te beslissen. Wat wel duidelijk is, is dat wat hier gezongen wordt, wel het volle evangelie veronderstelt. Want vers 12, dat derde lied wat die ouderlingen gaan zingen, het lam dat geslacht is, is waardig te ontvangen de kracht en rijkdom en wijze de sterkte en eer en heerlijkheid en dankzegging. Ja, dat is dan toch wel het meest volledige verhaal daarvan. Mensen die dus zeggen de gemeente wordt opgenomen voor de grote verdrukking, die zullen hier keuzes moeten maken. Die moeten dus zeggen, ja, die 24 ouderlingen, dat moeten we dan toch maar nemen, moet toch maar lezen als de gemeente die dan al in de hemel is. Of de vertegenwoordigers van de, hoe heet het, van de gemeente en 12 van Israël. Ja, alleen ja, dat Israël is dan nog niet in de hemel, zeg maar. Hè? Dat is dan, ja. Nou. Maar dat is dus een lastig probleem. Dus aan Openbaring 4 tot en met 6, of 4 en 5 bedoel ik, kunnen we niet zo makkelijk aflezen wat daar nou gaande is. Een argument tegen de gedachte dat de gemeente in de hemel is vers 8 van hoofdstuk 5. Die 24 ouderlingen, die hebben namelijk citers en gouden violen, dus dat zijn van die opvangbekers. En die zijn vol reukwerk, dat zijn de gebeden van de heiligen. Dus de gebeden van Gods volk op aarde, die worden hier door die ouderlingen aangeboden. Maar dat is een typische functie van engelen. Engelen brengen de gebeden naar de hemel toe. Zoals je dat ook in Daniël vindt. Dus als de ouderlingen de gebeden van de heiligen bij Gods troon brengen, dan zijn dat dus niet, dan is dat niet de gemeente, dan zijn dat engelen. En dan zijn de gebeden die zij brengen dus juist de gebeden van de gemeente op aarde. En dan moet je dus inderdaad in vers 9 lezen. Hen, dat is het een loflied van de ouderlingen over het wonder van de gemeente. Dus toen ik alles maar een beetje op een rijtje probeerde te zetten. Ik heb dus toch een voorkeur om te zeggen. Hier in Openbaring 4 en 5. Is de gemeente op aarde. Want ze kunnen niet die ouderlingen zijn. En die ouderlingen hebben het over een volk dat op aarde is.
En dat is dus volkomen in strijd met wat ik eerder las in 1 Thessalonicenzen 4. Hè, door, ja, in 1 Thessalonicenzen 4 toch de indruk krijgt. Want de gemeente is in de hemel. Nou, en hier staat het dus voorlopig even 1-1. Ja. Maar Openbaring 3 vers 10 en 1 Korinthe 15 samen met 1 Thessalonicenzen 4. Dat is dus in het voordeel van pre-trib, hè, dus de opname van de gemeente voor de verdrukking. Maar Openbaring 4 en 5 en de rol van de oudste is een argument post-trib. Dat de gemeente pas na de grote verdrukking omhoog komt. Ja. En daar zit ik dus nu. Daar zit ik nu, dat ik het dus niet weet. Ik weet dat Henk Binnendijk is nadrukkelijk post-trip. De gemeente die gaat heel even omhoog om Christus te verwelkomen. Ja. Zoals Jan dat ook. En de vergadering waar ik vandaan kwam, die was nadrukkelijk pre-trip. Ja. Voor de verdrukking wordt de gemeente opgenomen. En ik zeg, ik kan het niet beslissen. Ja.